Zaterdagavond was er commotie op een camping bij de Maasvliet-Kessel. Een traumahelikopter landde daar nadat er een ongeluk was gebeurd met een jetskier. Rond 8 uur 's avonds kregen de hulpdiensten een melding dat het goed mis was gegaan bij camping Gravenhof aan de Ongersterweg in Kessel. Omdat het ongeluk op het water had plaatsgevonden, werden er van 2 kanten hulpdiensten naar de Maas gestuurd. Zo was ook de brandweer van Bezel onderweg om te kijken of ze vanuit de Bezelse kant moesten assisteren. Dat bleek niet nodig. De waterskier werden naar de kant gehaald en aan de kant het ambulancepersoneel zich over hem ontfermd. Ook landde op dat moment de traumahelikopter, zodat ook een traumaarts eerste hulp kon verlenen. Over de toestand van de jetskier is verder niks bekend en ook over de aard van zijn letsel weten we niks. Mogelijk dat de jetskier over de kop is geslagen op de Maas. Hij is per ambulance overgebracht naar het ziekenhuis.